De allereerste keepsnijn in Dokkum wie het een groot succes. Er had lang discussie geweest tussen vaststanders en principiële tegenstanders van winkeliepening op snijn. Maar nu we toch een proef houden. Voor een jaar. Tolverkeer is er een keepsnijn. Tegelijk met culturele evenementen in de stad. Ik vind het erg gezellig, erg positief onnota. Ik het voort om 1 uur wel mensen die het voort even natuurlijk in de stad binnen om voort even achter de prestatie te gaan. Maar het is een hele leuke sfeer in de stad. Goed idee, keepsnijn? Absoluut. Hier hebben we jaren mee bezig geweest in Dokkum en omjouwing. En ik ben super trots dat het uiteindelijk zo vier is. Maar dat wordt dan nog wel stoort staan, hè? Ik denk dat dat heel wat mooi valt. Als je zorgt naar de winkeliers, zijn er gewoon volle meer winkeliers die het graag hier wonen. Is het nooit al hier hier hoor. Er ben ik een aantal op principiële te respecteren redenen die het net hier binnen en die dat net net wonen. Zullen die nou ook oorstenken? Weet ik net. Ik ga al een paar mensen zien die ik net verwachtte hier in de stad. Dus dat vind ik wel heel erg leuk om te zien. Ik denk dat je heel soort mensen gewoon wel geruststellen kunnen van dit jaar bij Dokkum. Het is 2014, je bent een regiostad, je wil graag toeristen hebben en dan jij dit er al hierbij. Wij komen van België om wat te kopen. Om hier een jeans te kopen? Ja, voilà. Mooi hè? Ja, mooi, dat kan op zondag toch? Ja. Ja, ik vind het wel leuk. En hartstikke wat kocht. Nou, toevallig is het bij een wijnwinkeltje. Je kunt er lekker even uit op snijden. Wij vinden het wel heel leuk, hè? Ja. Nou, mooi waar erbij, ideaal. Dus ik zou. Je hebt wel volle jaren kent, of net? Absoluut, goed idee. Dus nou decennia van keepsnijn in verschillende steden is Dokkum er nou eindelijk klaar voor? Ja, er zijn een aantal dingen die een beetje langzamer gaan. We bereiden dus altijd wat beter voor in Dokkum. Ja, dat wordt het wat langer, maar dan, als we het doen, dan doen we het goed.